Welkom bij Breek de Week. Ons eerste item van vandaag gaat over de kunstmensen. We gaan naar Stichting Kunstwerk en daarvoor heeft aangeschoven bij ons Raoul Locht. Welkom. Dankjewel. Roel, heel fijn dat je er bent. De reden dat je hier bent is een heel bijzonder project. Een project om kunst in de openbare ruimte letterlijk in de spotlight te zetten. In Zwalmen komt een sokkel te staan, maar het is nog niet duidelijk wat erop komt te staan. Hoe zit dat? Om te beginnen, het is Stichting Kunstweek. En wij organiseren allerlei projecten waarmee wij kunst voor het voetlicht plaatsen en kunstenaars op die manier in contact brengen met kunstliefhebbers. Een onderdeel daarvan is kunst in de gemeente en dat zijn projecten met gemeentes. Daar weer een onderdeel van is de wisselsokkel, die wij ook samen met de gemeente Roermond gaan realiseren. En daarbij wordt er een betonnen sokkel geplaatst op een bepaalde plek in de gemeente. Daarvoor is hier gekozen voor het Mathieu Cordang-park in Zwalmen. En op die sokkel komt een kunstwerk te staan voor een jaar lang, gemaakt door een lokale kunstenaar. En inderdaad weten wij nu nog niet welk kunstwerk dat gaat worden. En dat is natuurlijk ook het leuke onderdeel van dit project. En dat is omdat kunstenaars zich eerst moeten aanmelden, bij voorkeur kunstenaars uit de gemeente Roermond. En dan wordt daar middels een verkiezing met de vakjury en het publiek, dus de inwoners van Roermond, mogen meebepalen welk kunstwerk daar uiteindelijk een jaar lang komt te staan. En waar kunnen ze zich inschrijven? Dat kan via de website kunstindegemeente.nl en dan /wisselsokkel en dan de gemeente Roermond. En daar kunnen ze zich aanmelden. Ja, heel veel, vaak zie je dus in de gemeente, en ik kijk ook even naar wethouder Felix van Ballengooi, die naast jou is aangeschoven, zie je vaak traditionele beelden in de stad. Roermond heeft een gemengde visie eigenlijk op kunst in de openbare ruimte en heeft daar ook onlangs een nieuwe visie voor opgesteld voor 2023-2026. Hoe past dit project binnen die visie? Kun je daar wat meer over vertellen? Nou, het past in ieder geval binnen de cultuurvisie die we ook hebben. Hè? Want er is een erfgoedvisie opgesteld. Ik denk dat je daar ook, die ook bedoeld hebt, maar de cultuurvisie die is in 2022 opgesteld. Waarin we ook hebben gezegd dat we jonge, of in ieder geval makers een kans willen geven. Roermondse makers een impuls willen geven. En daarbij hebben we ook gezegd, nou, vind ik cultuur belangrijk. Want cultuur is natuurlijk een enorme spin-off in de samenleving. Mensen voelen zich er prettiger bij. Economische voordelen heeft het, noem maar op, oneindige voordelen. Dus hebben we ook het cultuurbudget opgeplust. En toen kreeg ik een mailtje van Raoul met zijn project. En toen dacht ik, ja, dat past perfect bij de visie die we hebben om ook de makers te stimuleren. Want er zijn heel veel makers, maar kunnen vaak ook hun werk niet kwijt. En nu is het een werk dat in de openbare ruimte komt te staan. Dat is natuurlijk geweldig, omdat dan ook alle inwoners er echt van kunnen genieten. Je hoeft er niet voor naar een museum te gaan. Dat is voor veel mensen ook dan misschien een drempel. Nu lopen ze er langs en wordt iedereen met kunst geconfronteerd. Waarom is voor deze locatie gekozen? Nou, we hebben best wel wat kunst in de openbare ruimte binnen de kern Roermond, zal ik maar zeggen. Dat is wat minder het geval in Zwalmen. Dus om die reden, ik vind ook dat je moet zorgen, in ieder geval kijken naar een evenwichtige verdeling van kunstwerk in de publieke ruimte. En daarvoor hebben we voor Zwalmen gekozen dit keer. En het is een sokkel. Waar moet de grootte aan voldoen? Waar moet je aan denken? Kunstwerk, Waar moet het aan voldoen? De sokkel zelf is 1 meter bij 1 meter, 30 centimeter hoog. En het kunstwerk, dat is een behoorlijk grote marge. Je ziet bij andere gemeentes waar het project al hebben gerealiseerd dat het soms een kleiner kunstwerk is dat op een tweede sokkel komt te staan. In de meeste gevallen zijn het niet de grote monumentale rotonde kunstwerken die je wel van andere plekken kent, maar meer wat kleinere vrije beeldende kunstwerken. Maar de maximale hoogte is iets van 2,5 meter. En thematisch, zijn daar ook bepaalde eisen aan gesteld of mag alles? In principe mag alles, ja. Ja. Wel binnen bepaalde grenzen natuurlijk. Ja. Maar de kunstenaar is vrij in zijn creativiteit, zeg. Ja, en je mag een bestaand kunstwerk insturen, of je mag zelfs 2 kunstwerken insturen, of een ontwerp voor een kunstwerk. Dat gebeurt ook wel. Oké. En het is ook wel bijzonder, want ja, mensen krijgen een huurvergoeding, die kunstenaars, voor dat beeld, wat er dan een jaar mag staan. Ja. Als ik goed geïnformeerd ben, €3000. Klopt. Dat is niet mis.
Nee, ja, dat is zeker leuk. En het mooie daarvan is dat het daarna ook weer gewoon eigendom wordt van de kunstenaar. Dus het is inderdaad gewoon een vergoeding voor dat jaar dat hij het kwijt is, als het ware. Maar dat tegenover staat ook nog. En daarbij komt ook nog dat het veel publiciteit voor de betreffende kunstenaar genereert. Zeker. Ja. Jullie hebben ervaring opgedaan met dit project op andere plekken in het land. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, ik denk dat momenteel loopt het in 6-tal gemeentes. Er zijn er een aantal in het verleden geweest waar het ook heeft gelopen. Dus in totaal denk ik een 10-tal gemeentes waar we het project hebben uitgevoerd. De gemeente waar het langst loopt bijvoorbeeld is Gilse Rijen. Daar zijn we al toe in de 6e editie. Ja, je ziet overal dat het met name met het voortschrijden van de jaren aan populariteit toeneemt. Meer mensen stemmen elk jaar. Het wordt een vast begrip binnen het culturele speelveld in de gemeente. Dus, En hoe reageren kunstenaars die hebben meegedaan? Wat krijgen die voor reacties? Nou ja, er wordt een persbericht gewijd aan de winnende kunstenaar, dus ze krijgen veel publiciteit. Dus het is vaak voor de wat meer beginnende kunstenaars ook wel een opstapje naar andere opdrachten of projecten binnen of buiten de gemeente. Aan welke kunstenaars moeten wij denken? Is het dan een startende kunstenaar of een gerenommeerde kunstenaar, een ervaren kunstenaar? Waar moeten wij aan denken? Iedere kunstenaar die iets maakt wat aan de voorwaarden voldoet, en dus qua afmeting van het werk, het moet natuurlijk ook een klein beetje hufteproof zijn. Je kunt het niet neerzetten van papier-mâché of textiel. Die mag deelnemen, dus iedereen die... Ja. Maar ook nog eventueel een leerlingkunstenaar, zeg Ja. maar, die op de kunstacademie zit. Absoluut, Dat ja. ze ook nog kunnen. Ja. En tot wanneer kunnen ze zich inschrijven? Tot 18 maart. Tot 18 Ja. maart. Ja. Ja, misschien wil de wethouder een oproep doen aan de kijkers voor de kunstenaars van meld je aan. Ja. Ja, dan kijk ik meteen even in de camera dan. Ja, ik zou in ieder geval alle kunstenaars willen oproepen om mee te doen en je schrijf je in op de website. Misschien kan hij ook nog in beeld, dat weet ik niet, maar anders dan wij gaan via onze kanalen, via de gemeentelijke socials, in ieder geval daar ook promotie van maken. Dus schrijf je in, laat zien wat je kunt en dan hopen we je in de publieke ruimte te zien. En ik denk dat het ook mooi is, jij zei het al, je krijgt publiciteit als kunstenaar. Maar ik kan me ook zomaar voorstellen dat een aantal mensen die langs zo'n werk lopen dagelijks er ook verliefd op worden en misschien na een jaar zeggen, nou dat werk wil ik zelf ook wel hebben. Ja. Dus dat is denk ik dubbel interessant voor de kunstenaar. Mooi. Ja. Ja. Dank voor jullie komst. Heel graag als bekend is wie het is geworden, nodigen we jullie weer uit. En dan mag hij het of zij het komen vertellen. Heel graag. Ja. Heel graag, leuk. Dank. Dankjewel. Bedankt. Het huidige onderwijs staat voor grote uitdagingen. Vaak worden allerlei zaken gecombineerd. Een mooi voorbeeld daarvan zagen we onlangs in een pop-up store hier vlakbij de studio. Daar worden dingen verkocht, er is een tentoonstelling te zien. En wij vroegen ons af, wat is daar aan de hand? En daarvoor zijn 4 mensen aangeschoven aan tafel. Aan onze rechterhand Roeland Broeks en Richard Mulders, docenten aan BC Broekin. Hartelijk welkom. Welkom. Roeland, wat gebeurt daar in die zaak hiernaast? Nou, wij hebben een pop-up store gestart in het kader van de bevrijding van Roermond. Wij zijn eigenlijk de laatste 6 maanden van de periode voor de bevrijding doen wij belichten door middel van een expositie. Die hebben leerlingen van onze examenklas hebben dat samengesteld, samen met de verhalen van Erik Munniks, bekend schrijver hier in Roermond. Ja. Willen we een beetje laten zien wat is eigenlijk aan de hand in Zuid-Limburg en wat is hier in Roermond gebeurd. Roermond heeft een langere tijd moeten wachten op de bevrijding. En we hebben daar een expositie over gemaakt. Leerlingen hebben ook speurtochten samengesteld die in de binnenstad langs stolpersteinen, monumenten, bezienswaardigheden gaan. De speurtochten die zijn samen met verstopte aanwijzingen, een soort geocache-achtige idee. We hebben ook codes gemaakt, dus ze moeten bepaalde codes ontcijferen. Dat soort dingetjes hebben wij gedaan. En daarnaast hebben onze leerlingen eigen souvenirs bedacht. Ze hebben eenvoudige dingen als een borrelplankje die wordt gepersonaliseerd met een afbeelding van die tijd. Of ze hebben sleutelhangertjes gemaakt met een winkelmuntje eraan. Maar ook wat moeilijkere zaken zoals eigen ontwikkelde spellen, zoals Monopoliespel,
en Quartet en Memory. Ja. En de bedoeling is eigenlijk een stukje commercie. Ja, want daar wil ik eigenlijk naartoe, hè? Want jullie zijn docenten economie en ondernemer. En eigenlijk ga je een paar dingen combineren. Geschiedenis, burgerschap en dat ondernemen eigenlijk. Misschien kun je daar wat meer over vertellen, Richard. Want ja, uw collega heeft het net al even aangestipt. Het zijn heel veel verschillende dingen. Hoe is die keuze tot stand gekomen? Ja, dus ten grondslag ligt het praktijkvak Economie en Ondernemen. Dat is eigenlijk nieuw binnen de VMBO-TL-richting, een theoretische richting. Is nu dan een praktijkstuk ingevoegd en wij bieden dat op 3 manieren aan: in zorg en welzijn, en techniek en toepassing, maar ook binnen Economie en Ondernemen. En dit stuk Economie en Ondernemen is nu ook voor het eerst dat deze klas, en dat we een examenklas hebben, die daar dus ook als vak examen in doen. En ja, dus het is niet zozeer, we gaan het boek in en we gaan leren, maar we hebben hier echt te maken met, je gaat vaardigheden ontwikkelen, je gaat bij bedrijven kijken, hè, dus ze leren hier hele andere dingen. En zij kijken ook heel erg natuurlijk naar althans ze zijn geneigd om te kijken naar het eindstuk, naar de winkel, maar er is natuurlijk een heel proces aan vooraf gegaan hier naartoe. En daar kijken wij vooral naar, en daar gaan ze samenwerken, daar moeten ze creatief denken, daar moeten ze oplossingen bedenken voor een probleem. Daar moeten ze misschien iets presenteren tussentijds aan elkaar. Maar dat zijn allemaal vaardigheden die ze straks in een beroepsveld natuurlijk hard nodig hebben. En die ze eigenlijk, ik zal het zeggen, spelenderwijs meenemen in dit hele traject. Ja, dat is een gesimuleerde projectomgeving waarbij ze al die kennis toepassen in de praktijk en eigenlijk van het een naar het ander gaan en daar dingen opsteken. Ja. Het zijn 22 leerlingen hebben daar in totaal meegedaan. 2 daarvan zitten hier aan de linkerkant. Ja. Welkom, dames. Dank je. Ik moet even spieken. Jasmin en Romaiza. Ja. Jullie stonden vandaag ook in die winkel hier naast de studio in het Roercenter. Wat hebben jullie vandaag gedaan? Nou, vandaag stond ik achter de kassa en rond het hele winkeltje. Ja. En mijn functie was dat ik mensen zou informeren wat het doel is van de winkel en wat het doel is van de tentoonstelling. En dat heb ik gewoon een beetje overgebracht op een leuke, gezellige manier. En daarnaast heb ik ook een paar producten die we zelf hebben ontworpen kunnen verkopen aan klanten. Ja. Roland had het al over eigenlijk, een monopoliespel, een kwartetspel, winkelmuntjes, borden, zeg je dat, die plank die daar voor je ligt. Klopt. Een borrelplank. Ja. Hoe verkoop je zoiets nou eigenlijk? Hoe doe je dat? Ja, het is vooral lachen. Heb je charmes in de strijd gegooid? Ja, nee, gewoon je moet een beetje de klant kunnen aantrekken met praatjes en met de product te vertonen. En dan. Het product is ook origineel, dat vinden de klanten ook leuk. Je vindt het nergens anders terug. Je hebt een heel mooi verhaal erbij. Ja, we hebben het ook allemaal zelf ontworpen, zelf designed. Jullie zijn zelf ook betrokken geweest bij de ontwikkeling van een aantal van die producten? Of één of meerdere? Ja, mijn product is de borrelplank. Ja, nou, vertel daar zo over. Nou, ik en mijn groepje met 3 andere meisjes hebben wij een borrelplank ontworpen. En dan hebben we een foto uit de tijd toen de brug van in Roermond gebombardeerd was. Stenen brug? Ja, hebben we dat erop laten lezen, erop laten personaliseren. En nu is het een borrelplank en kan je het gebruiken voor lekkere hapjes of iets interessants. En het heeft meteen een heel interessant verhaal natuurlijk. Dat de geschiedenis toch blijft levend gehouden. Is dat ook een idee wat jullie gelijk al bij dat concept hebben ontwikkeld? Dat je dus dan ook gaat praten over de oorlog? Ja, dat zeker. Gelijk uitleggen wat de afbeelding inhoudt. En dat is echt de bedoeling. Ja, maar Meijse, waar ben jij je mee bezig gehouden? Ik heb met mijn groepje een buckethead ontworpen. Dat is het petje wat voor jou ligt, hè? Ja, met het bevrijdingslogo. En we dachten, het is wel leuk voor Bevrijdingsdag. Ook een leuke draai aan te geven. En vandaag in de winkel waren er ook basisschoolleerlingen gekomen. Die komen de hele week. En we lopen met hun speurtochten rond de hele stad. En dan stoppen we bij de meeste stolpersteinen. En dan hebben ze daar een vraag. Of ze moeten een vraag ontrafelen. En daar komt dan een antwoord uit. Ja. Hebben jullie zelf die speurtocht samengesteld? We hebben die zelf gemaakt. Dus je bent zelf op zoek gegaan naar de plekken? Naar stolpersteinen, naar de informatie, ja, klopt. Heb je er zelf ook wat van geleerd? Ja, zeker. Je komt heel veel te weten over het onderwerp als je een winkel wilt maken over de Tweede Wereldoorlog. Het einde. Ja, voor hetzelfde geld komt er iemand binnen, een hele oude opa of oma die er alles van weet.
Ja, dan kunnen hun ons wat bijleren als we niet alles weten. Ja, tuurlijk. Ja, mooi. Was dat ook het doel, heren? Om niet alleen een winkel te starten, maar dan ook de geschiedenis nog mee te nemen in het project? Ja, zoals we gezegd hebben, het is een combinatie van. Hè. Er zit heel veel in het vak. Het zijn niet alleen de vaardigheden, het is een stukje burgerschap, een stukje historisch besef. Wat we graag bij de jongere generatie ook willen creëren en behouden, ook voor de toekomst. En ook met zaken die nu spelen in de wereld. En dan krijg je toch een stukje reflectie op. Het is eigenlijk een heel scala van wat het vak eigenlijk inhoudt. En dat is ook interessant maakt, ja zeker. Ja. Wij denken van wel, en als ik hun zo hoor. Ja, dan is het enthousiasme er, zeker. Ja. Wat ligt hier voor ons? Een rummens leesplankje. Ja. Even plat gezegd, want het staat hier ook op natuurlijk. En met woorden in het plat Roermonds. Ja. Ontwikkeld door een ander groepje die goed gaan kijken van welke woorden zijn leuk. Hoe schrijft hij dan ook wel precies in het Roermonds? Zelf ontwikkeld. En wel op een professionele manier laten. Het ziet er goed uit. Ja, zeker. Dat hebben we ook tegen hun gezegd. We gaan, als jullie goede ideeën hebben, maken, laten we het ook op een goede manier maken. Ja. Dan kun je het ook verkopen. Je hebt er nog wat mooie dingen liggen. Of jullie hebben nog wat liggen. Wat ligt daar? Wat heb je nu in je hand? Dit is een kwartetspel. Ja. Je ziet, het ziet er echt net uit als een speelgoedwinkel. Ook weer natuurlijk op het onderwerp gerelateerd. Pleinen in Roermond, militaire kleding, wederopbouw en zo'n kwartetspel samengesteld. Door leerlingen weer, plaatjes gezocht, alles ontworpen zelf, dat aangeleverd en dat. En dan hebben we daar nog een mooi spel liggen. Een monopoliespel. Het Aait Remuns monopoliespel. Ja. En hebben wij, leerlingen hebben dat zelf bedacht, ontwikkeld. En ze hebben gekozen voor eigenlijk jaartallen in plaats van de straatjes. Ja. Dat ik laten zien. En hebben ze een mooi bord ontwikkeld. Ze hebben eigen poppetjes ontwikkeld. Die zijn op school door afdeling technologie en toepassing zijn die met een 3D-printer ontwikkeld. Een kleine tank. Cool. Mooi. Ja. En zo heb je nog een handgranaatje. Ja. En een poppetje met een gasmasker enzovoort. Ja. Nou, dan hebben we ook nog de bankbiljartjes uit die tijd. Dus, kijk. Heb je het spel alles gespeeld? Ja, we hebben het gespeeld vorig jaar. Hoe ging het? Nou, ik kan Richard vertellen hoe Richard heeft gespeeld vorig jaar. Ja, we zijn natuurlijk, want je gaat iets ze hebben het zelf gemaakt, dus de algemene kanskaartjes, de algemene pot en de kanskaartjes. Ja. Maar je moet wel kijken, functioneert het ook? Ja. Dus toen zijn we, toen het klaar en uitontwikkeld was, zijn we gaan zitten en zijn we daadwerkelijk gaan spelen. En daar waar we tegen dingen aanliepen, werd dat aangepast. En daarnaast in productontwikkeling eigenlijk. Dit is een lang proces, want dit heb je niet binnen 2 weken gerealiseerd. Nee, we zijn er ook van afgelopen september al mee bezig met de leerlingen. Tot wanneer is de pop-up store geopend? En kunnen mensen daar terecht om deze mooie dingen aan te schaffen? Ja. En wat gebeurt er met de opbrengst trouwens? Wij zijn elke werkdag geopend van 9 uur in de ochtend tot 4 uur in de middag. Volgende week dus ook. Dus maandag tot en met vrijdag vorige week. En vorige week zaterdag zijn we geopend van 10 tot 3 uur. Tot 2 maart. Ja. Want 1 maart is een bijzondere dag natuurlijk. Dat is de bevrijding van Roermond. Ja. En ze kunnen natuurlijk... in de ochtend hebben we wat drukker. Er zijn de basisschoolklassen zijn aanwezig. Die gaan vrij snel de routes lopen. En vervolgens wordt het wat rustiger. En dan krijgen we wel heel veel bezoekers die heel enthousiast waren overigens vandaag. Leuk. En wij hebben sowieso een doel is om de opbrengst, een deel van de opbrengst gaat naar Save the Children of War Child. We hebben ook een actie, als je minimaal €1 doet doneren, krijg je een gratis sleutelhanger met een winkelwagenmuntje met de roerkade op de afbeelding. En dan, tot nu toe is dat ook aardig goed ontvangen. Ja, dat geloof ik. Ja. Want mensen kunnen daar niet alleen, voor de duidelijkheid, niet alleen terecht voor die ontzettend leuke dingen die jullie gemaakt hebben. Er is ook een hele leuke mini-tentoonstelling met hele relevante dingen over de Tweede Wereldoorlog. Ja. Uitgezaagde muntjes, een oude radio. Kun je daar met oude muziek van de tijd? Ja, precies. En we hebben daar ook wat origineel materiaal liggen. Wat posters van de bevrijding. We hebben daar wat attributen liggen over stil verzet van die tijd.
Maar ook een stukje van Stationplein met de Hamstraat, die gebombardeerd is. Mhm. Ja, daar staat om het een beetje levend te maken, hebben we wat brokstukken neergelegd. En dat zeggen mensen die zeggen, dat maakt het een stukje Bewustwording. realistischer en bewustwording komt wat Ja. dichterbij. Een bijzonder element is ook Ja. nog een brief van Prins Bernhard. Ja, Prins Bernhard is de laatste tijd veel in het nieuws geweest. Ja, handgeschreven. Bedankbrief aan de mensen die bij de Binnenlandse Strijdkracht inderdaad einde van de oorlog orde hebben gehouden. Nou, de mensen kregen dan een persoonlijke brief van Bernhard en die hebben we ook in de tentoonstelling staan. Mooi. Oké, nou, Mooi. fijn dat jullie alle 4 hier wilden Ja. zijn om daarover te vertellen. Veel succes met de pop-up store, Dank je ontzettend wel. leuk. Ja. En sowieso met Ja. ondernemen in het algemeen. Tot slot nog een vraag aan de dames. Hoe zijn de reacties van de medeleerlingen? Want die projecten zijn dan natuurlijk klaar. Ja. Ze zijn trots op wat iedereen gemaakt heeft Ja, met ja, zijn zeker. groepje. Ja, Maar zeker zijn we hoe zijn de reacties? Ja, iedereen is blij dat het eindelijk toch is gelukt. Omdat we er hard en veel aan hebben gewerkt. Echt al sinds begin september vorig jaar. Ja. En nu is het toch werkelijkheid geworden. Dus werkelijkheid, Ja. hè? Zo lang er naartoe gewerkt en nu het eindresultaat. klopt. Die speurtocht die er is, de producten die er zijn. Basisschoolleerlingen zijn ook heel enthousiast. Dat is ook leuk om te zien. Dat is fijn om... Ja. Ja, En ook voor jullie weer, hè, om het verhaal door te vertellen. Ja, klopt. zeker. Ja. Mooi. Veel succes Dank je nogmaals. wel. En dank voor jullie komst naar de studio. Jullie bedankt. Graag gedaan. Een grote hobby van mensen is lezen. Maar door de jaren van de tijd wordt dat toch wat minder. En om de boeken weer naar kinderen te brengen, is de bibliotheek heel belangrijk. Die bibliotheek moet niet ver weg zijn, die moet dichtbij komen. En een project is gestart in Roermond om op de Donderberg weer een bibliotheek te starten. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. En we zagen het langskomen en daarvoor is aangeschoven Johan Kortooms. Welkom. Dank u. Dat we de gemeenschap daar ook bewust van willen maken. We zagen iets leuks langskomen. Vertel. Goed, nou goed, ik ben Johan Korters van 5 trouwens. Ik Ja. werk als leefcoach op de Donderberg, dus ik ben heel veel onder de mensen in de wijk. En wij werden benaderd door Jamie Bade van de Bibliotheek Roermond. Die zei van, we zijn aan het onderzoeken of er een bibliotheek in Roermond kan komen. Het is nog niet 100% zeker dat die komt, maar we zijn wel aan het kijken. En we willen natuurlijk niet dat die bieb er gewoon wordt neergezet zonder dat we eerst met de mensen van Roermond in gesprek zijn gegaan om te kijken van wat voor een soort bibliotheek willen jullie eigenlijk. Juist. En ze zocht ons eigenlijk op van 5, want wij werken tussen de mensen om te kijken, kunnen we samen kijken of we mensen kunnen laten meepraten, meedenken en meewerken, eventueel ook aan een bieb. Dus hoe moet die eruit zien? Welke functies moeten erin komen? Want een bieb is natuurlijk veel meer dan alleen maar een plek Ja. waar boeken worden uitgelezen. Inwonerparticipatie, hoe hebben jullie dat aangepakt? Nou, we moeten gaan beginnen. we moeten gaan beginnen. We hebben op Facebook een oproep Ik wil al te geplaatst. snel. Ja. Ja. Ja, iedereen wordt altijd heel snel. Ja. We hebben op Facebook een oproep geplaatst. En we hebben geflyerd in de wijk, posters opgehangen. En komende woensdag, 28e volgens mij, 28 februari, dan is om 7 uur in de Donderie, dan is een bijeenkomst waarbij iedereen die wil, moet wel in de Donderberg wonen of er in de buurt, zeg maar. Ja. Iedereen die wil meepraten, over een bieb die daarover kan meepraten, of je wil komen luisteren als je interesse hebt. En je weet nog niet of je wil meedenken daaraan, maar iedereen is gewoon welkom. Ja. Ik vind het heel positief. Ik vind dat de gemeenschap sowieso al vanaf het begin meegenomen moet worden. En dat we het allemaal samen doen. Ja. En ik vind dat wel een heel positief geluid. En er zijn ook mogelijkheden, hè? 440.000 euro subsidie van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen. Ik hoor net dat de provincie 50.000 heeft toegezegd. Dus er zijn ook echt mogelijkheden om echt iets substantieels te doen. Hebben jullie er zelf wel over nagedacht, wat jullie voor ogen hebben? Nee, helemaal niet. Laat het helemaal open. Kijk, de bibliotheek heeft natuurlijk een functie om boeken uit te lenen. Dat kan de boekbieb zelf bedenken. Maar de mensen mogen ook meepraten over welke soort boeken moeten erin. In de Donderberg wonen mensen van allerlei culturen. Er kunnen ook heel veel anderstalige boeken bijvoorbeeld komen. Nou, mensen kunnen dat gewoon aangeven. Maar een bieb kan ook een ontmoetingscentrum zijn voor mensen. Sommige mensen willen rustig ergens een krantje lezen. Maar ook in de bibliotheek. Misschien is een bieb in de Donderberg wel heel erg goed voor kinderen om huiswerk te kunnen maken in alle rust. Ja. Computervaardigheden aanleren, taalkursussen, alles kan gegeven worden in de bieb, maar we willen het helemaal aan de mensen overlaten. Zij moeten gaan zeggen wat voor bieb zij willen. Ja. En dan gaat de bibliotheek zelf samen met de gemeente natuurlijk kijken in hoeverre ze daaraan tegemoet kunnen komen. En dus niet
alleen 1 keer een avondje organiseren en dan drop je ideeën en we gaan aan de slag. En we willen ook kijken als er mensen enthousiast zijn om samen met die mensen die ideeën verder uit te werken. En om ze aan te bieden straks als een mooi geheel aan de gemeente en aan de bibliotheek. Dan heeft het ook veel meer draagkracht. Precies, ja. Ja. En een beetje in lijn met het concept wat Bibliotheek eigenlijk de afgelopen jaren ontwikkeld heeft. Hè, van pure uitlenen van boeken naar een soort ontmoetingsplek, een platform voor heel brede zaken. Naast jou zit wethouder Felix van Ballengooi, hartelijk welkom. Ik heb begrepen dat jij ontzettend trots bent op dit project en dat je er dan trekt om te zorgen dat het doorgaat. Waarom is dit voor belangrijk voor jou? Nou, ik denk kort na mijn aantreden op 13 juli 2022 had ik een kennismakingsgesprek met de directrice van de bibliotheek, Janine Dekkers. En had ik het over de bibliotheek op de Donderberg die er vroeger ooit was. En we hebben een prachtige bibliotheek in Roermond. En daar bestaat geen twijfel over. Maar ja, ik ben er zelf toch wel voorstander van om de boeken wat meer naar de mensen te brengen dan de mensen naar de boeken. Binnenstad is ook niet voor iedereen om de hoek. En ik ben zelf opgegroeid op het randje van de Donderberg. En ik heb hele warme herinneringen aan de bibliotheek op de Donderberg. Dat was zo'n klein mannetje wat met zakken vol boeken naar buiten. Ja, en zoals Johan zegt, de bibliotheek is... vroeger was het echt een boekenleenpunt, maar tegenwoordig is het veel meer dan een bibliotheek. Ik vind het ook namelijk ook belangrijk. We hadden het net met de docenten hier waar ik heel veel waardering en respect voor heb. Maar ik ben zelf ook docent geweest. Ik heb ook heel veel leerlingen in de klas gehad die thuis moeilijk hun huiswerk kunnen maken. Dus ik denk dat we op die plek ook echt het verschil kunnen maken op heel veel terreinen. En ook een soort van huiskamer van de wijk kunnen creëren. Maar ik moet er wel bij zeggen, we zijn het op dit moment aan het rondrekenen. Dus we hebben een flinke subsidie van het Rijk gekregen. En van de provincie, daar ben ik ook heel blij mee. En nu ben ik samen met Janine van de bibliotheek aan het kijken wat is de haalbaarheid nou. Hè? Want je hebt eenmalige investeringskosten, maar je hebt ook exploitatiekosten. Dus het is nog niet zeker. Er moet ook nog een politiek besluit door het college en eventueel door de raad als er een vergoeding... Ik kan me ook voorstellen dat overwogen wordt dat de gemeente Roermond een bijdrage levert. Zeker, dat is een bedoeling van de Rijkssubsidie ook hoor. Je moet 10% wordt je geacht zelf in te leggen. 20%. Dus er zal een bijdrage van de gemeente Roermond ook in moeten volgen. Er zullen ook geluiden zijn van waarom hebben wij ooit die bibliotheek gesloten op de Donderberg? In de wijsheid van toen, met de komst van een nieuwe bibliotheek, heeft men dat besluit toen ooit genomen. En achteraf moet je misschien concluderen dat dat niet zo'n verstandig besluit was. Nee. Zeker niet, omdat ik denk als je het veld staat natuurlijk redelijk dicht tegen het centrum, maar ook Vonderen, Donderberg, maar ook Maasniel, dan wil je natuurlijk een bibliotheek dichtbij hebben. En ook de verbinding kunnen maken met de onderwijsinstellingen. Er liggen natuurlijk heel veel onderwijsinstellingen bij de Weijer daar in dat gebied. Maar ook de basisscholen. De basisscholen met name. Hè? Je wil je kind toch veilig ergens naartoe laten fietsen. En hoe dichterbij, hoe liever. We hadden vroeger ook de bibliobus. Ideaal, die kwam echt naar de wijken toe. We hebben door de jaren heen, zijn we wel veel verloren met de wijken om ons heen. En natuurlijk is er een beslissing ergens ooit gemaakt, maar voor de kinderen niet altijd de meest logische of juiste beslissing. En dan lijkt mij dit wel een heel mooi project. Ja, zeker. En het is de bedoeling dat, willen we de subsidie behouden, want we hebben in ieder geval de toekenning gekregen, maar dan moeten we voor 1 januari 2026 zouden de deuren open moeten gaan. Dus dat is best ambitieus. Niet alleen, maar ik ben blij dat Johan daar ook zijn steentje aan bijdraagt en inwoners erbij betrekt, want dat is inderdaad hoe meer je aan de voorkant, het moet ook gedragen. Hoe meer draagkracht er is in de gemeenschap, hoe sneller dat het gerealiseerd kan worden. Ja. Dit is natuurlijk een heel brede inzet, is er mogelijk. Ik vind het ontzettend leuk om te horen dat jullie dat heel open ingaan. Het is ook niet voor niks, een bibliotheek. Het is niet alleen voor de leuk, voor de ontspanning. Er zijn ook allerlei maatschappelijke problemen met leerachterstanden, met ontlezing, functionele ongeletterdheid inderdaad, functioneel analfabetisme. Kun je daar iets meer over vertellen? Want het kan en leuk zijn en nuttig zijn. Wat zijn de problemen die een rol spelen? Ja, ik praat altijd liever over kansen dan over problemen, moet ik eerlijk zeggen. Ik ben uitdagingen. Vertel eens meer over die kansen die er liggen. Nou, kijk,
als er een bibliotheek komt. We hebben nu al vanuit 5 organiseren we nu al taallessen. Er zijn heel laagdrempelige taallessen voor mensen die nog niet zo lang in het land wonen of die niet zo goed zijn in de taal. En die gewoon de taal wat willen opschroeven. Het is hartstikke mooi als we dat kunnen combineren in een bibliotheek met al die boeken die er zijn. En dan heb je eigenlijk heel veel lesmateriaal heb je dan voorhanden. Dan kunnen mensen meteen met een boek onder de arm weer naar huis lopen. Dat zijn van die kleine dingen, maar ook elkaar ontmoeten in de bibliotheek is gewoon super belangrijk. De donderie moet je al een activiteit organiseren en een zaal afhuren om daar elkaar te ontmoeten, zeg maar. Dat is niet automatisch, want er is geen huiskamer waar je binnen kunt lopen. Ik hoop dat de bibliotheek wel een soort huiskamer wordt waar iedereen gewoon kan binnenlopen, waar elkaar kan ontmoeten en waar ook als je daar je taalkursus hebt gehad of je huiswerkbegeleiding hebt gehad, zou ook kunnen bijvoorbeeld, dat je elkaar dan nog even blijft napraten daar. Met een kopje koffie bijvoorbeeld. En een kopje koffie, ja. Tot slot, heel veel kinderen hebben een telefoon. Ja? Je kan heel makkelijk op Google alles opzoeken. Waarom moeten we dan toch in die boeken gaan? Bij wijze van spreken. Ze kunnen een boek al downloaden, bij wijze van spreken. Waarom is dat zo belangrijk? Nou ja, ik had vroeger een Nederlands docent, toevallig ook op Boekin, die zei taal is de wereld. En ik moet eerlijk zeggen dat ik dat pas op latere leeftijd begreep wat dat betekende. Maar alles is taal en vluchtige teksten op je mobieltje, dat is niet lezen. Dus wil je echt goed taalinzicht, goed begrijpend kunnen lezen, goed grote hoeveelheden tekst tot je kunnen nemen die je ook later in je studie moet kunnen begrijpen. Maar ook even jezelf helemaal afsluiten van de wereld door een mobieltje dat de hele tijd stoort weg te leggen en te verdrinken in een mooi boek. Ik denk dat daar heel veel behoefte aan is, aan allebei die dingen. Ja, is mooi. Nou, ter afsluiting, er is een nieuw traject gestart. Het zijn allemaal positieve signalen, hopen dat het doorgaat. Als het doorgaat, wanneer kunnen we die mooie bibliotheek dan verwachten? Dat heeft Felix net al gezegd. Er zit wat druk op, maar druk is altijd goed. Voor 1 januari 2026 dan zou de deur open moeten gaan. Maar het heeft met een locatie te maken. De locatie is niet meteen geschikt, die moet ook nog verbouwd worden. Dus dat is... Daar zijn we op dit moment heel erg druk mee bezig vanuit het gemeentehuis en vanuit 5 en ook vanuit de bibliotheek zelf. Ja, daarom zijn we nu ook al bezig met de bewoners om ervoor te zorgen dat de bewoners vanaf het begin meedoen, dat het ook snel mogelijk kan starten, maar dat het toch gedegen vanuit de wijk is gekomen. Zeg maar. Mooi. Wij duimen met jullie mee. En heel veel succes en dank voor jullie komst naar de studio. Voor de dienst. Dank je wel. Dit was Breek de Week voor deze week. Dank voor jullie kijken. Dank voor alle gasten aan de tafel en tot de volgende keer. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.